Du en ik zijn verrouwd, maar ik vrees me dat u erbij bent. Vind je dat om dat thema een auldoagscha Jinja Jesus te zijn? Wo kan ik in mijn ouderschen leven een Jinja Jesus te zijn? Wat bewijst dat ik als een Jinja werkelijk van Jezus leef? Wat is een Jinja? Ik moet Jezus als mijn Herrn Jezus aangenomen hebben, als mijn persoonlijke Rader aangenomen hebben. En tweitens, ik moet een beziehung met hem hebben. Ik moet leven met hem toe. En daar ben ik van jou gaan. Wo kan ik werkelijk een Jinja Gottes te zijn in mijn ouderschen leven? Zo, wie kan dat? Okay, we gaan vielleicht zondag naar de kerk, we hebben vielleicht nog een Jebäd staan, in de Bibel staan. Oder wat immer du dat nahen was, wo wir jästlich abtanken können. Aber wirklich ein Jinja Gottes zu sein, dat is 24 Stunden, 7 Tage de Weg. So, du denk ich, dat je naht ein auldoagscha Jinja Gottes zu sein. Nicht bloß krijg Sonntag, sondern an mijn auldoagschen Dag. En de eerste Bibelvers wat ik die van jou mocht lezen, dat is in Galata 2, wat het vers 20 zijn daar. Dat is zo, ik zie met Christus met gekruisigd, dat zie eigenlijk niet meer ik die doorleeft. Dat is Christus die in mij leeft. Hier gaat het daarom, Jezus Christus leeft in mij en ik leef niet meer. Zo mijn ik is met gekruisigd worden. Zo wat meint dat, wanneer mijn vleesliche gekruisigd is? Ik zie met gekruisigd. Ik heb Jezus als mijn Rader. Ik zie werkelijk de Jinja Gottes. Dat meint zoveel. Ik leef Jezus meer als mijzelf. Ik leef dat leven wat Jezus geleefd heeft, meer als dat wat mijn vleesverken verlangen wordt. Wat meint dat in mijn dagelijks leven? En mijn dagelijks leven, wanneer ik mijn verken wil oren willen op verschillende situationen, oder ik wil reageren wat vielleicht niet goed wird zijn. Zo mijn leven moet dat water spelen, dat ik mij controleren kan, dat ik verder weg gaan kan, dat ik dan reageer wat Jezus wil gedaan hebben. Dat meint zoveel, dat ik leef dat wat Jezus geleefd heeft. En jede actie wat ik doe im dagelijkse leven, of ik eten merken, of ik met kinderen taub zie, of ik met mijn familie taub zie, je nachdem wo die Situation krijg is, dat te leven wat Jezus wil leven, den anderen een leven te leven, den anderen respecteren, dat water te spelen wat Jezus is, wat Jezus hier leven deed. Zo te handelen als Jezus deed handelen. Laat die beleeren vom Heiligen Geest, laat die beleeren van de Bibel, laat die dat leren wat Gottes woord zegt. En te zijn, Jezus, ik zie hier, ik zie niet perfect. En ik wil me beleeren laten om een beter leven als een Jinja Gottes te zijn. Dat mijn leven, dat waar speelt wat Jezus is, dat is een Jinja Gottes te zijn. So, das ist das Wichtigste. Du bist in einer Beziehung mit Jesus Christus als dein Herrn und Rader, mit Gott als dein Vater und den Heiligen Geist, der die durchleiten wird, der die wiesen kann in dein tägliches Leben. Wo kann ich reich reagieren? Wo kann ich reich leben? Sodass das Jesus weiter spielen wird. Mein Leben soll ein Spiel in mein auldoagsches Leben von Jesus Christus sein. Und ich will dich von dir fragen, wenn du wirst mit mir beten, um einen neuen Anfang te merken, die kostet sehr weinig tun. En Jezus zijn namen, ik zei die dankzij Vader, dat du mij aangenomen hast. Jezus, ik zei die dankzij dat du mijn Herrn Rader bist. Ik neem die aan als mijn Herrn Rader. Ik geef die mijn leven aan. Ik wil die mijn leven, mijn vleesliche leven krijgen en ik wil met die taub abstaan. Heilige Geest, ik lood die aan en mij te werken, mij te wijzen, mij te leren, wo ik kan werkelijk een Jinja Gottes leven. En Jezus, ik zei die dankzij dafür. En Jezus zijn namen. Leider te horen, ik wil die moed merken. Segne Gottes Leib, segne den Weg, den Jesus für dich hat, um wirklich Jünger zu sein. Eng, sagt die Bibel, wollen viele Herren, aber nur wenig, was Jesus wirklich anerkannt. So wie man dort weiterspielen, was Jesus ist. Wie man in einer Beziehung leben mit Jesus, dass ich ihm kann, dass er mich kennt. In einer persönlichen Beziehung, wenn du Frauen hast, oder du bruckst Jebäd, dann kannst du mir sehr wellig schreiben. Mag Gott dir wirklich segnen.